De storm had ik Friesland jood in de besnijing. Benamen in het watergebied, giet het Utentroch niet. Op Vlieland wordt de wind mooi krijgt njochen. Op verschillende plakken ontsteert skeer. En in Haas wordt een beemtje in een gevel on. En de KNRM giet de waterhee op om te zien dat er nog problemen binnen. Maar er zijn nog nota geen meldings. Bij het WK Vauriën-zielen wordt het programma aanpast zodat de zielers verderst warm kleer binnen. Tegenwoordig hebben we heel veel mogelijkheden om dat in de gaten te houden met buienradar en met Windguru en Windfinder en noem alles maar op. Nou, en dat gebeurt ook. En we zijn vaak ook nog in contact met vliegbasis Leeuwarden. En dus we doen er van alles aan om dat goed te timen. Op Schielge waren voor de storm de campinggasten waarschuwen. We zijn de gasten al aan het informeren dat er een zeer zware storm aankomt. Dus de partytenten en losse onderdelen en de waslijnen, alles moet eigenlijk weg voor de tenten. Dat zich iedereen wel van bewust is dat het eraan komt. Nou ja, we gaan straks even de partytent afbreken, denk ik. Ik weet niet hoe laat die storm komt. Maar... En dan doen we de banken naar binnen en dan gaan we de tent bij langs. En dan moet alles goed zijn, denk ik. Later op de dag ontstaat dags chaos op de Schielger campings. Ja, nou, het gaat redelijk mal. Ik vind het wel machtig en mooi. Ja, belevenis is net. Ja, maar ik ken mooi. Ik moet er verschillende dieken aanzet worden, omdat er takken of bjemmen hoe de dik waait binnen.